politieke partij actief lokaal en de tjerkerieën van de protestantse gemeente Dokkum-Alsem-Wetsens binnen het lang net met elkaar eens. De politieke partij van Cootje Klinkenberg is een petitie starten om de grote tjerken in Dokkum net in handen komen te litten van ondernemers. Maar nevens de tjerkerieën is er op dit stuit alleen nog sprake van een onderzoek hoe het nou verder moet met de Dokkumer tjerken. Waarom doe ik dit? Omdat de voorgevel, dus de westkant, dat is de voorgevel, die prachtige gevel, en ook de toren gemeentelijk bezit is. Maar ook de stiltetuin en een stiltetuin waar bezinning, waar mensen zich kunnen bezinnen. Het heet niet voor niets stiltetuin. En ook een moerbeiboom uit 1750 gemeentelijk bezit is. En daarom doe ik het, want anders heb je geen recht van spreken. Wij gaan niet over de kerkelijke gemeente, maar dit is de burgerlijke gemeente waar dit dus een bezit van is. En dat geldt eigenlijk ook voor de markt en de inrichting van de markt. De tjerkerieën liet het volgende weten via haar website. De financiële haalbaarheid van een nieuw te bouwen kerk wordt onderzocht en ook wordt er gekeken naar een mogelijke stichtingsvorm voor de grote kerk. Voor de duidelijkheid, het onderzoek is gericht op het blijvend gebruik van de grote kerk voor erediensten. We zitten in de onderzoeksfase waar 4 maanden voor zijn uitgetrokken. Daarom is er op dit moment niet meer te melden. Of de tjerken nou verkocht wordt of net, het houdt in elk geval een soort meisken in de besnijing. Zag ik een voorganger die het reageerd had op de petitie. Het afstoten van de grote kerk, de grootste vergissing zou zijn sinds de moord van Bonifacius. Daar ben ik het ook mee eens. En hoe het nou verder komt met de tjerken in Dokkum is afwachten. De tjerkerieën liet weten dat zij reageren naar aanleiding van het onderzoek.